We beginnen deze uitzending van Venray van Toen hier op het Engels Kerkhof. Tijdens de bevrijding van Venray, nu 70 jaar geleden, sneuvelden er honderden Engelse militairen die hier hun laatste rustplaats vonden. Het kerkhof werd in 1945 ingezegend door Dagobert van Venray. Ook destijds werd er uitgebreid stilgestaan bij de Engelse soldaten die hun leven lieten in de strijd voor onze vrijheid. In de afgelopen 70 jaar vonden hier vele herdenkingen plaats. Maar sinds 1984 vindt er jaarlijks een herdenking plaats en daar komen ook vele veteranen ieder jaar nog naartoe. Kijkt u mee naar de 40-jarige herdenking en de ludieke ontvangst van onze bevrijders in 2004. Wij herdenken in deze dagen de nu 40 jaar geleden tot stand gebrachte bevrijding van Venray uit de handen van de Duitse bezetter. Wij roepen in onze herinnering terug, en wie het niet meemaakte probeert zich daar een voorstelling van te maken, hoe door de bevrijding een einde kwam aan meer dan 4 jaar nazi-regime dat ook hier een menswaardig bestaan in zijn wezen had aangetast, eigenlijk onmogelijk had gemaakt. Wij stellen ons opnieuw de vreugde en de opluchting voor die het verdrijven van de tirannie betekend heeft. Wij kunnen niet de herinnering vieren aan de vreugde die ons vervulde om het einde van de onderdrukking, zonder tegelijk onze blijvende, diepe dankbaarheid tot uitdrukking te brengen tegenover hen die daarvoor heroïsch hebben gevochten. God have mercy. Save me now. Save me, Jesus. Save me, Jesus. Save me, Jesus. Save me now. Save poor sinner. Save poor sinner. Save poor sinner. Save me now. Lord, I'm troubled. Lord, I'm troubled. Lord, I'm troubled. Save me now. God, jij kiest ons als dragers van jouw naam. Jij hebt de weg van het geweld voor ons voorgoed gesloten en onze eerdere voetstappen daarop uitgewist. Wek ons op, breng ons in beweging, geef nieuw leven.
Laat ons zien dat jij bent God met ons. Ik mag het van jou horen. Jij belooft en geeft vrede, zodat boven en beneden elkaar kussen. Er geen vrede is zonder gerechtigheid.
Ja, maar we waren al hier. Ja, dat zijn ze een beetje aan. Ja. Nederland wordt met gas als eerste onafhankelijke biogas. Have you with us today. We are very glad that you still are in the opportunity to visit us, and we would like to thank you for everything you did in the period 60 years ago. Thank you. Please. Thank you very much. Mr. George Baker. Thank you very much. Mr. Tom Barlow, excuse me. Thank you. Mr. Jim Cartwright. Thank you. Thank you. Mr. Tom Neary. Yes, sir. Mr. Arthur Jackson. Thank you. Thank you very much. Mr. Bill Large. Thank you very much.
Mr. Victor Jones. Yeah, thank you. Inside. Outside. Ja, dat is zo gênant. DVD. Oh, lovely. Geen enkel probleem.